Goedemorgen. Het is zaterdag 22 juli. En ik ga nu eerst weer pinnen. En dan ga ik water halen. Gepint, check. Water, check. Nu de wijk verkennen. Het ging sneller dan verwacht. Ik zal jullie wat lichter maken. Oh, andere kant op. Zo. Het ging sneller dan verwacht. Dus ik pak nu maar gewoon een Uber naar de Batu Caves. Want wat ga ik vandaag doen? Ik ga de Batu Caves bezoeken. En daarna ga ik me verder voorbereiden. Dus het wordt een rustige dag in Kuala Lumpur. Gelukkig. Dus misschien ga ik nog wel wat shoppen. Ik blijf natuurlijk een westerling. Batu Caves, coming up. What is it for? Goede daad. Oké, ik krijg net dus die emmer in mijn handen geduwd van een man die er staat, joh, wil je helpen? Ze zijn hier blijkbaar aan het verbouwen, renoveren. Kleine moeite om een emmer mee te nemen. En ik bedenk me tegelijk dat je daar in Nederland echt niet om hoeft te komen. Hey, even een emmer meenemen. Hey, screw you, makker. Volgens mij al eerder gezegd dat Maleisië het land van de vele geuren is. Hier ook. Sorry, ik bedoel, wierook natuurlijk. Een van mijn minst favorieten als het gaat om geuren. Sorry. Tourist attraction number one, check. De beste manier om de stad te leren kennen is om te voet te gaan. Hij staat hier in Kuala Lumpur wel een opgave, want het is hier warm, dat is één. Dus ik probeer al zoveel mogelijk in de schaduw te blijven. En twee, de stad is niet gemaakt voor voetgangers. Dus het is soms lastig her en der over te steken. Dus ik ben benieuwd hoe ik bij de Petronas Towers kom. Door Kuala Lumpur en dan op het moment dat je het eigenlijk verwacht, dan is die er. Inderdaad. Expectum Patronus. Oké, de Patronus Towers dus, waar iedereen mee op de foto wil. Logisch. Maar ik heb een andere mooie pubquizvraag. Sean Connery, Catherine Zeta-Jones. De kenner weet genoeg. Nou, degene die dat antwoord als eerste in de comments zet, je krijgt een limited edition fridge magnet van deze twee torens. Onder de Patronus Tower zit de KLCC, gewoon een winkelcentrum, een mall. Ik wil de Surya KLCC zitten. En ik ga eens even kijken wat ik allemaal kan halen. Maar, tadaa!
Tja, Windows. Nou, ik heb me in weten te houden. Heerlijk zonnetje buiten. Het is ondertussen 6:15. En het is timelapse tijd. Ik ben op zoek echt naar een skybar. En Annemarie, jij, die tipte me op de Helipad Lounge. Heliplatform by day, bar by night. Sir, welcome to Heli Lounge Bar. You have any reservation? No, I don't. But you need to purchase the drinks at the lounge, then you can head up to the helipad. Okay, is that okay? Nice, sir. We got a Corona. We don't sell Corona here, sorry. Tiger, Heineken. Tiger it is, then. Okay. Annemarie, thanks voor de tip. Half Kuala Lumpur is hier uitgelopen en er zit ook nog een collega van je zit erbij. Dus, en gewoon Nederlanders, dus dat werkt altijd. Gewoon zoek de Nederlanders op en je hebt spontaan de beste plek. Ik ga nu gewoon weer zitten en genieten van deze prachtige zonsondergang. Helipad Lodge, echt een super vette plek om de zon te zien opgaan. Mazzel met het weer. En ik heb deze epic timelapse kunnen draaien. Laatste avond dat ik alleen eet. En ik ga lekker voor de saté. Een beetje rijst, saté saus. En dit is echt waarom Maleisië fantastisch is. Gewoon lekker buiten, op straat, restaurantjes, stalletjes. Eigenlijk gewoon alles wat foodtruck is, hebben ze hier gewoon elke avond. Ik ga lekker mijn saté eten. Zo ziet het eruit. Voor nu, welterusten en tot morgen.